Is na carach of nan sugunusle. Buchor lan hurse wie ek nemianen lekale dunje en berken a goed en keel. Ha mesje a guntge grishin sjo gulater. Agus is munchig kan becho korm a wie ek a hulle dunje wie lauwers gudane agus mar a hokrasiat heen. Ha unrut kienjach agus shing gewel shing kurtige kleine mjanen. Television, radio, computeren, fonige naive, pepper nerk, Edishin, gach tuv a helle shing. Injelen is uyemen, is sputige mach vestigig, a la seguiche. Nach hel nemjanen en sjo a noch king. A grimmige grifachlen gach dunje, agus gan skulige mach verne duge, fat is farsing. Han korm aking en ju, eestakri dunje, tuveel en tuil, at se had te bruing ma hokrishing. Ach, wil is agaf, nu de gij Abraham Lincoln woord aan een 8 keer jiek 3 figet zich koik, kunt ik een nek tussen la met de ranike luning, tussen la. Och blien de jiek en Jerry Shaw, nu de spreek krakatoa, nach ro een nek dula kuige vosten globe aan een kaun keer uren hietje. Jay hacher aan niet de ramme. Ga een telegraaf iach, agus hoosich Julius Reuter en buien neach a wat torch korm de gunje en bergenische gan tul guleer. Agus wel schiefse smunchig, gen begede wie servigel, met een buk uik dunje aan een bergen gunje ele. Wo hoosich en tul, had dunje een taring gunerken, agus hij aan een netter machen dunje, a wie torschachet is een schierig werken. Hij kutjach natere a wie zulige kumfutu to werken horsjachet maar de hokristu. Jage nansel nog gevlien jiek, wa ketek dunje a wie vuilschigen berken gasur hollig. Han skriving the Declaration of the Rights of Man and of the Citizen, vo aum aramach na frange, a geisha genroi ketigje to hurenach sam bi, lauwert, skrivig, njo klo voelig, maar a hokragiet. Hij eentje nach erking kun door Thomas Jefferson schachet koik bliene aan zijn rang, mijn naam sjo. Agus smag uitje kun boei ek nach hule en shing werken heen. Nach essen schreef een Declaration of Independence, waar wel mollig a hule dunje. The diffusion of information, freedom of religion, freedom of press and freedom of person. Ha echter is shouting going gewelle kuttermach wie lekale dunje bruing. Hoek Jessica Rimrug Martin Luther King is Nelson Mandela. Ha gelor ile hanik u are en ploi tronimianen, agus hoek kertes agus korm gan co-greteren. Emmeline Pankhurst, Gandhi, Mother Teresa, Bob Geldof, Kat en bekken een meeltjen a goedjig eten met een bekken korm wie ake sjo a janu. Agus en ju. Gaan jullie kujever katje welshing, ha smakes koek, ek nemianen, a ha gewoor doogretjenach. Ach, ha rit a janu drag gose, agus je shing, gevel dunje aan, a ha vierging die bachkig, a gure na gutes dunje ile a ra. Ha kus a goed, je ha ketisje, is je nach hel. Saun de hashing in ju, klischkig, gun kanshing rut ker, gun kanshing rut nach hel PC, politically correct. O vo we clownien rocket niesbik. Je gaan ik na schaun geil a val nog je natte nan beg iat gar kloinjing. Kaya er na mianen a vaun, ans na linjing a galaf. Kimmer a va dunje a feing en kuts werken ku are a voor looi. Va, vo tro, baardach. Nu de weg na baard a kut en berken en keel, ku geer is gehuur hollig. Nu de rapper Mari voor na oren, ha mi ski je luch na beerle, ha mi ski ju hert garierig. Ga turch dunje rie, o vari, ga jen magut shingera, ga njel shingu of zich PC. Agus, en nu de gering dollying gunnigi, hiu gel kun ralik sik Pakistanis galorji. Ga roi sudig een kanne kutschking, ish de shingu, ga nu den guth shingera. Agus, en bekor gunje a vi balav. Maar schiefje kan mis hing Mariel. Wel schief ietsje gen werk geert leestenis wie brengen mag mijn ruten a haar veel werk agev. Agus, nach als schief kutjak gen werk kun behoor een korm wie agev shing a janu. Aansen jelige gekaartjen smunjige show. Kit ietsje a hanik klaunien rocketje niesbik gerut maar
Jaspet a gyfi an radio. Tap leave.